Het is heel zeldzaam, maar de politie heeft vanmorgen het lichaam van een 21-jarige man uit Zierikzee opgegraven op de begraafplaats. 10 jaar lang werd gedacht dat hij was verdronken, maar de politie vermoedt nu toch een misdrijf. En verder in deze uitzending. Grote brand bij bakkerij Bliek. En Zeeuwen geven maar weinig tips. Goedenavond. Een grote brand sinds begin van de middag bij bakkersbedrijf Bliek in Middelburg op de Arnesteinweg. Een groot deel van Middelburg kreeg een NL-alert om ramen, deuren en ventilatie af te sluiten. De N57 is voor een deel afgesloten en ook het treinverkeer is stilgelegd. De rook van de brand is dan ook tot in de wijde omtrek te zien, vanuit Zeeuws-Vlaanderen zelfs. En op het bedrijventerrein is ook verslaggever Niels Schuurbiers. Niels, hoe is het daar nu? Op dit moment zijn de brandweermensen nog druk bezig om die brand dus definitief onder controle te krijgen. Achter mij zie je ook nog steeds rook van het afgebrande pand afkomen. Het gaat om het hoofdgebouw van bakkerij Bliek. Daar zat hun broodbakkerij en daar is dus eigenlijk niet zo gek veel meer van over. En hoe groot deze brand was, ja, dat kunnen we wel zien uit het feit dat er uit de halve provincie brandweerposten hier naartoe zijn gekomen om te helpen blussen. Zijn er gewonden gevallen? Er zijn geen gewonden gevallen. Alle medewerkers konden op tijd naar buiten. Wel is iemand nagekeken in de ambulance die rook in had geademd, maar die hoefde niet mee naar het ziekenhuis. Ja, en er is dus enorm veel rook. Is er ook gevaar voor mensen in de omgeving? Voor die rook, die dus zoals je zei tot in de wijde omtrek te zien is een NL-alert verstuurd. Er worden ook voortdurend metingen gedaan naar hoe die rook is opgebouwd, welke mogelijke chemicaliën dat erin zitten. Daar worden geen risicovolle waardes gemeten, zegt de veiligheidsregio. Maar tegelijkertijd, rook is altijd schadelijk. Dus daarom wordt geadviseerd om ramen en deuren gesloten te houden. Niet naar buiten te gaan als het niet nodig is. En zoveel mogelijk uit de rook te blijven. Heb jij ook al een reactie gehoord van Bliek? Bliek hebben wij zelf nog niet gesproken, maar die hebben op hun website een reactie geplaatst. En daarop schrijven ze dat ze aangedaan zijn door deze grote brand. Ze putten wel hoop uit het feit dat andere gebouwen van hun complex zijn gered. Dat die niet zijn afgebrand, waaronder bijvoorbeeld de Bolusbakkerij. Dus daar kunnen ze mee verder en daar bouwen ze op. Zoals ze zeker de komende tijd moeten uitzoeken hoe het verder moet, nu dit belangrijke gebouw, die broodbakkerij, dus is afgebrand. Ja, en is er ook al iets te zeggen over de oorzaak van de brand? Nee, daar is nog niets over te zeggen. Het blussen is nog in volle gang. Dus de onderzoek naar de oorzaak zal hierna worden opgestart. En ja, daar zullen we dus nog even op moeten wachten. Dankjewel, Niels Schuurbiers. 10 jaar geleden werd de 21-jarige Daniel van Vliet doodgevonden in een gracht in Zierikzee. Lange tijd dacht de politie dat het om een verdrinking ging. Maar nieuwe aanwijzingen leiden ertoe dat het Openbaar Ministerie de zaak heeft heropend. En vanmorgen is het lichaam van Daniel opgegraven op de begraafplaats. Hier achter mij wordt vandaag het lichaam van Daniel van Vliet opgegraven. 10 jaar geleden raakte hij vermist en 4 dagen na zijn vermissing werd hij aangetroffen in een gracht bij Zierikzee. Destijds hadden we geen aanwijzingen om te denken aan een misdrijf of betrokkenheid van derden. Maar in de tussentijd is er informatie bij de familie binnengekomen. Die informatie die heeft de familie met ons gedeeld. En wij hebben de tips uitgelopen. En op basis daarvan hebben we samen met het OM en onder leiding van het OM besloten om de zaak te heropenen. Dat moet dan wel veelzeggende informatie zijn geweest. Wat voor informatie was dat? Over de details van de tips kan ik niks zeggen, want ja, dat is allemaal onderzoeksbelang. Maar ja, het OM vond het ook dermate goede info dat ze hebben besloten om de zaak te heropenen. Ondertussen hebben ook andere media bericht dat hij in gevecht zou zijn met 3 mannen, dat gezien is. Wat weet de politie daarvan? Is dat zo? Nou, we weten niet of dat zo is, maar die verklaring is ook bij ons bekend, ja. Daniels familie hoopt dat er nog meer verklaringen zullen binnenkomen. Alleen de waarheid kan hen helpen dit verlies een plek te geven, zo zeggen ze. Wel blijft het de vraag wat 10 jaar na dato nog te zien is aan het lichaam. Als een lichaam een paar dagen in het water ligt, dan verandert het lichaam. Dus dan zou het kunnen dat je aan de buitenkant niks meer ziet.
Maar ja, het is mogelijk dat aan de binnenkant van het lichaam dus nog wel iets te zien valt. Er wordt door het NFI ook een scan gedaan en er wordt een sectie gedaan op het lichaam. En ja, daar hopen we aanwijzingen uit te kunnen halen. Wat verwacht u er een beetje van? Gaat dit echt een doorbraak opleveren, denkt u? We hopen dat we wat meer waarheid aan de dag kunnen brengen. En hoe lang kan dat nog ongeveer duren? Ja, dat neemt eerder maanden dan weken in beslag. Nergens worden zo weinig tips aan Meld Misdaad Anoniem doorgegeven als in Zeeland. Om dat te veranderen start er een grote campagne. Volgens de gemeente en politie kunnen mensen altijd bellen, ook met kleine tips. Elke snipper, elk minuscuul puzzelstukje kan het laatste ontbrekende stukje zijn waar de politie echt op zit te wachten. Dus denk nou niet, die fietser in de poort die elke woensdag met overvolle fietstassen daarin fietst, het klopt niet, maar ach, wat is dat nou waard? Melden. Het kan het cruciale element zijn om een onderzoek af te kunnen ronden. De helft van de tips die Meld Misdaad Anoniem krijgt heeft te maken met drugs. Mensen bellen ook over geweld of illegaal vuurwerk. En anoniem is ook echt anoniem. We zien geen telefoonnummer, geen IP-adres. Eigenlijk alles wat herleidbaar is naar de melder wordt niet in de melding gezet. En op die manier blijft je dus ook onbekend. De politie zegt er veel aan te hebben en lost geregeld een zaak op dankzij zo'n anonieme tip. Een mooi voorbeeld is een melding van een explosief wat mensen zelf in elkaar gezet hebben. Inclusief een aantal vuurwapens in een woning. Nou, daar kregen wij melding van, zijn we naar binnen gegaan en die troffen we daar inderdaad ook aan. Dus dat is echt de start van een onderzoek op basis van een MMA-tip en eigenlijk helemaal ook opgelost. Er doet 1 Zeeuwse club mee aan het hoofdtoernooi van de KNVB-beker. Gisteravond waren de laatste voorrondes. Kloetingen redde het net niet na een spannende wedstrijd en verlenging. Hoek wel na een zwaar bevochten zege. De ploeg van trainer Gerard de Nooijer moet het opnemen tegen Blauw-Geel 38 uit Veghel, thuis op Sportpark De Noek. De eerste helft is er een met heel weinig schoten op doel. Het is vooral een schaakspel. Na rust neemt Hoek het initiatief. Al leidt dat nog niet tot veel grote kansen. Maar 20 minuten voor tijd kopt invaller Din Soula net in het veld de 1-0 erin. Een perfecte voorzet van Kevin Hebbelink en Soula kan vrij binnenkoppen bij de tweede paal. En dus plaatst Hoek zich voor het hoofdtoernooi en is de invaller weer van grote waarde. Ja, hij is natuurlijk topscorer van de tweede divisie. En nu ook in de beker is hij ook weer belangrijk. En blij voor hem, blij voor ons team. En maar ik ben in ieder geval blij dat we door zijn. Niet alleen voor de staf, voor het team, ook voor de club. Kloetingen moest 3 uur de bus in voor de wedstrijd tegen Sparta Nijkerk. Daar veel meer goals. Kloetingen komt met 2-0 achter, maar vecht zich terug. Dit is de bizarre gelijkmaker in de 86e minuut. De bal komt tot 2 keer toe op de lat en dan komt verdediger Jeffrey Teunissen hem alsnog binnen. Verlenging dus. Daarin komt Kloetingen zelfs op voorsprong door een goal van Jeffrey Dijkstra. Maar de ploeg houdt het niet vol en krijgt voornamelijk door onoplettendheid nog 2 goals tegen. 4-3 voor Sparta Nijkerk. Het bekeravontuur is voorbij voor de ploeg van trainer Rogier Veenstra. Ja, dit is verschrikkelijk natuurlijk. Als je kansloos lijkt te gaan verliezen en uiteindelijk toch nog voorkomt en uiteindelijk toch weer verliest. Ja, dat is in heel veel opzichten is dat heel erg pijnlijk, ja. Vrijdag is de loting voor de eerste ronde van de KNVB-beker. Hoek loodt dus mee als enige Zeeuwse club. En zou zomaar eens een profclub kunnen treffen. De laatste keer was 3 jaar geleden tegen Heerenveen. Simone Cornelissen liep al 3 keer de kustmarathon. Maar dat was in de tijd dat wielrennen nog bij haar op de eerste plaats stond. En voordat ze ziek werd. De Soeburgse kreeg in 2023 schildklierkanker. En balanceerde bij meerdere operaties op het randje van de dood. Inmiddels is ze weer helemaal fit. Zo fit zelfs dat ze opnieuw meedoet aan de kustmarathon. En zelfs wordt genoemd als kanshebber voor een plek in de top 5. Ja, ik voelde eigenlijk niet echt iets. Ik had wel een bobbeltje in mijn hals. En heel klein, echt gewoon een soort klier. En ik dacht er niet veel van. Ik werkte in het onderwijs. Ik denk het zal wel een opkomende verkoudheid zijn of wat dan ook.
En na een aantal maanden zat het er dus nog. En toen met een echo erachter gekomen. Het bleek schildklierkanker met uitzaaiingen in haar nek. Alle alarmbellen gingen rinkelen. Cornelissen moest snel onder het mes, maar daarbij ging het helemaal mis. De eerste operatie hebben ze dan een stukje op rond mijn luchtpijp willen weghalen. En dat hebben ze dus niet dichtgemaakt of niet goed dichtgemaakt. Dat is niet helemaal duidelijk. En dat is gaan afsterven. Nou, ik voelde al heel snel dat het niet goed was. Ik ken mijn lichaam zo goed. En ik zei al gelijk, 's avonds denk ik al van, dit voelt echt niet goed. Ik heb het gevoel dat mijn lucht ontsnapt als ik inadem. Ik zeg, het gaat niet goed. En de dokter zei mij, nee, je moet door die muur heen. En je mag gewoon alleen even niet hoesten. Je moet even doorzetten. En de dagen daarna zwol ik helemaal op. En ik moest aan de zuurstof. En volgens mij was 4 dagen later kwam er pas echt een arts. En die zei van, ja, we moeten nu opereren, want het is niet goed. Bij die nieuwe operatie werd onder meer 5 centimeter van haar luchtpijp verwijderd en vond er een hele reconstructie plaats van haar hals. En vervolgens lag ze dagenlang in coma. Haar arts in Gent vertelde haar later dat ze het mede dankzij haar sportachtergrond gered heeft. Meteen nadat ze uit het ziekenhuis was, begon ze weer met revalideren en sporten. En in april van dit jaar liep ze zelfs alweer de marathon van Zeeuws-Vlaanderen. Als ik achteraf terugkijk, dan denk ik van dat was veel te snel, die marathon. Ik was natuurlijk in september nog gewoon geopereerd. In december nog hele pittige onderzoeken gehad. Mijn laatste onderzoeken dan. Echt niet de juiste voorbereiding die ik zou moeten hebben. Maar ik wilde gewoon wel weer een marathon lopen. Dat voelde voor mij gewoon als een nieuw begin in het sport, zeg maar. In de topsport. En nu is gewoon die voorbereiding heel anders. En ik denk ook wel, dit had ik eigenlijk toen ook moeten doen om een goede marathon te lopen. En nu, 6 maanden later, is ze een stuk verder. Ze wordt al voorzichtig tot de favoriete gerekend bij de kustmarathon. Maar dat vindt ze zelf overdreven. Ik doe een hele goede vrouwen mee en ik denk dat die net iets beter zijn nu op dit moment. Maar dat is weer goede motivatie voor de volgende. Zon en sluierwolken vandaag. Het bleef overal droog. Door de stevige noordoostenwind voelden de 17 graden van vandaag toch een stuk frisser aan. Morgen is er weer een dag met zon en sluierwolken en ook die wind, die houden we. Na morgen wordt het wat rustiger met minder wind en iets hogere temperaturen. Tot zover deze Zeeland Nu, die we begonnen met een grote brand bij bakkerij Bliek en alle gevolgen daarvan. Hou ons liveblog in de gaten voor het laatste nieuws. Fijne avond.